televidente bombini in autorizazione timeout. Ahora el timeout está un grato honor de un viaje más directamente por de Holanda. Nuestro amigo Danny Romley, con el coach die equipo de Hasse Away, que nos va a conversar away de timeout. Nós vamos para timeout. Cortica se que nós vem back, nós está conversando com Danny Romley. Televidente, dank u wel con nosotros, junto con el señor Danny Romley, directamente voor die Rotterdam Hollandse Simulator. Danny, goedemiddag. Goedenavond. Ja, Maar bij goedemiddag ons voor is het jullie. middag, nog steeds middag hier. Kijk Ja. joh, hoe is het gegaan gisteren? Niet zo goed. Dus jullie zijn op het laatste moment eruit gewipt. Mijn oortje viel uit, dus Oh. wat zei je? Jullie zijn op het laatste moment eruit gehaald van Pirates. Hè? Jullie hebben verloren van Pirates. Ja, het was een hele spannende serie. Wij wonnen de eerste wedstrijd van de serie. Toen won Pirates wedstrijd 2 en 3, hebben ze gewonnen. Dus er was een vierde wedstrijd. Die hadden wij gewonnen. Wow. Dus het kwam tot 5 wedstrijden. En die heeft Pirates voor mij helaas gewonnen. Ja, kijk, 5 wedstrijden wil zeggen diepte, vooral in je pitchers. Had je die? Ja. Nee, had ik niet. Mijn ace was geblesseerd geraakt in game 1. Wow. Dus volgens mij de derde inning al was had hij een spiertje bij zijn rib had hij verrekt. En hij kon niet meer gooien. Jammer. Dus, jammer. Ja, zeker jammer, zeker. Voor jullie ook, want jullie zijn begonnen met de kampioen van Europa Cup 1, volgens mij zijn jullie kampioen geworden. En vorig jaar zijn jullie ook kampioen van Nederland geworden. Dus jullie hadden een titel om te verdedigen, maar het ontsnapte jullie net op het nippertje. Ja, zeker. Weet je, Amsterdam Pirates, het was, iedereen dacht aan het begin van het seizoen, ik ook, dat zij gaan echt niet ver komen dit jaar. Maar ze hebben toch, het team was toch wel sterker geworden, met een paar jongens van college. En uiteindelijk hebben ze zoveel zelfvertrouwen opgebouwd en waren ze echt een hecht team geworden. En heel hongerig om te winnen en hongerig om te spelen. En zo hebben zij gewonnen. Door hard spelen en niet opgeven. En het maakte niet uit wie er voor hen stond. Want zij hebben Neptunus ook heel erg moeilijk gemaakt. Wauw, dat heb ik gehoord. Ja. Kijk, dus ze doen het goed. Wat is die groei bij jullie? De groei? Ja. Wat bedoel je? De groei? In baseball, in honkballen. In Nederland? En bij jullie bij HCOW?
Oh, nou ja, we hebben een goed team. We hebben zeker een goed team. Maar ja, weet je waar, na de Europa Cup hebben we aardig wat blessures gehad. En ik denk ook ergens de honger om te winnen was wat minder geworden na de Europa Cup. Want daar zit zoveel passie en zoveel fighting spirit in die Europa Cup. Alsof het allemaal daar op was. Na de Europa Cup was het op. Dat was En finito. ja. Dus na de Europa Cup hebben we nooit, niet echt zo goed gespeeld. Maar ook met pech. Met al die blessures. En ja, ik denk dat we te laat gas gegeven hebben of gas kunnen geven. Oh. Dus Kijk, ja, vijf ja. wedstrijden is gewoon subliem. Subliem. Zeker, zeker. Het was Ah, een hele goede serie. of jullie of Amsterdam hadden gewonnen. Beide. Ja, Beide een petje af voor ja, de zeker semifinals. weten. 5 wedstrijden te gaan. Ja, Kijk, volgend jaar, ja. wat kunnen we verwachten? Van? Volgend jaar. Van mij? Ja, voor jou, voor het team, voor de ACOW. Ja, weet ik niet. Kijk, gisteren was dus ook mijn laatste wedstrijd als coach bij HCW. Oh, Dus ja, ja, zij moeten een nieuwe coach krijgen. Ja, en hopen dat er zoveel mogelijk van die jongens van het team bij elkaar blijven. En ja, dan denk ik dat ze wel weer ver kunnen schoppen. Want ja, de basis, dat staat er al. En ja, de volgende coach zou het redelijk makkelijk moeten hebben. hoe vond jij de hele competitie? Ja, nee, ja, ik vond de hele competitie tegen de top 4 was goed, was leuk. Maar ik vond dat de competitie te lang duurde. Te lang als in nul break, geen break. En waardoor er heel veel blessures kwamen. En waardoor ook, wat ik heb begrepen van heel veel spelers, dat ze de lol in de game zijn ze een beetje kwijtgeraakt. Wow, Want ja, in Nederland is niet professioneel. nee, Dus begrijpelijk. ja, ik hoop dat de bond wel hier van dit jaar geleerd heeft en dat ze wel aanpassingen gaan maken volgend jaar. Want dit Wow, kan niet nog een jaartje zo. wow. Want we gaan Televidente, televidente, la soy time out cortica sin que los primeros ni más. Con Danny Rumbley, ahorita anunciado en time out que te retira como coach, como manager de equipo de HCOE. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, dank heb querido conocer con el señor Danny Rumbley directamente voor de Holanda. Danny, is dit het tweede jaar als coach van head coach van HCOW? ja, dit was mijn tweede jaar. En hebben jullie vorig jaar zijn jullie kampioen geworden? Kijk. Ja. Vorig jaar zijn we kampioen geworden. En toen waren we gekwalificeerd voor de Europa Cup. Europa Cup hadden we dit toen jaar, zijn jullie. begin dit jaar. Ja, begrijp het. Het is begrijpelijk. Kijk. Ja. Kijk. Ben je blij wat je gedaan hebt dit jaar? Ja, zeker. Ik ben tevreden met hoe we gespeeld hebben. En ja, als team. En ik bedoel, we hebben wel Europa Cup gewonnen ook. Hè. En, ik bedoel, wij kunnen nog steeds zeggen, we zijn de beste van Europa. Ehm, dat het daarna wat minder ging en met allemaal tegenslagen. En ja, de andere teams die gaan ook gewoon verder. En die hebben gewoon ook gewoon honger. En ja, dus ik kan zeker tevreden terugkijken naar mijn prestaties als coach. En ja, het stopt hier niet. Zeker niet. Ik ga echt niet stoppen met het coachen totaal. Maar Wat nu? voor de competitie wel. Wat komt er nu voor jou? Nou, sowieso ben ik coach van een van de coaches van U23.
Daar zijn we dit jaar Europees kampioen geworden. En ja, vandaar staat alles open. En ik ben ook Academy Manager van Skimitas, Baseball Academy. Samen met nog een collega doe ik dat. En ja, daar ben ik elke dag mee bezig. Dus van hier verder, er zijn genoeg deurtjes open. Dingen kunnen nog gebeuren. Ik zou ook nog bij een ander Nederlands team erbij kunnen. Een andere leeftijdscategorie. Zou ik ook nog makkelijk erbij kunnen Hoe zie doen. jij de kansen van HCW volgend jaar? Het ligt eraan hoe het team blijft. Als het team intact blijft en blijft zoals hoe het nu is, met misschien nog wat aanvulling, of misschien als een paar weggaan en die worden aangevuld met andere spelers, ja, dat denk ik gewoon nog steeds goed hoor. Wauw, wauw, wauw. Ja, je hebt een zeer goede naam gemaakt voor jou daar in die organisatie, joh. Ja, dat zeker. Ja, dat heb ik wel een beetje gemerkt. Kwam als een klap voor een heleboel mensen. Ook voor de spelers. En ik vond het zelf ook heel moeilijk om te zeggen tegen mijn spelers te vertellen dat, ja, dat dit mijn laatste jaar was. Want we zijn zo'n hecht team en we zijn echt een familie zijn we. En ja, dan moest ik dat vertellen. En ja, met een brok in mijn keel moest ik dat vertellen aan ze. Wauw. Dat is leiderschapskwaliteiten die je hebt, joh. Het is niet zo makkelijk, Ja, want dank je. ik weet hoe het is in Nederland met honkballen. Om te vechten tegen de grote, die Neptunus, dan moet je echt goed kunnen, je mensen kunnen voorbereiden. Dat heb je zeer goed gedaan. Dat moet ik wel zeggen. Dank je. Nee, dank je wel. Je zit nu in de top 3. Ja, dat wel. Ja. We zitten zeker op top 3. Maar ik hou niet van de top 3. Ik hou van de top 1. Top 1. Begrijpelijk. Het is begrijpelijk. Ja, joh. Kijk, laten we ook even praten over die academy. Met hoeveel mensen zijn jullie in die academy bezig? Coaches bedoel je? En die baseball academy dat hij nu gaat doen. Hoeveel kinderen? Hoeveel mensen? Ik denk dat wij 30 kinderen hebben wij. 30 kinderen, En wauw. twee leeftijdscategorieën, aspiranten. Dus dat is de U14 en de U17. Wauw. U18 die heeft zo net een goede zaken gedaan in de laatste competitie. De selectie. Zeker. Ja. Ik heb echt genoten. Ik heb echt naar iets van 3 wedstrijden heb ik gekeken. Heb ik live kunnen kijken. Echt genoten. Goed honkbal. Heel goed honkbal gezien. Zeker weten. Zeker weten. Ja. Nederland is gewoonweg een toontje hoger gaan spelen met honkballen daar in Europa. Ja, zeker. We hebben echt goede prestaties geleverd. U12 heeft de finale gespeeld van de EK. U18 heeft het heel goed op het WK gedaan. U23 heeft het goed gedaan. U15 is Europees kampioen geworden. Dus ja, nu hebben we alleen nog het A-team die over 1,5 week moet starten. Volgens mij, 1,5 week volgens mij. Ja. Dan hebben zij het EK in Tsjechië. Dat is de vraag. Wat moet Pirates doen om te winnen van Neptunus? Net zo spelen als dat we ze nu spelen. Oké. Net zo spelen, dan wordt het ook een leuke serie, want Neptunus is ook goed. Ja, ik weet het. Televidente, wow. Retiro de un gran coach, secretário de meneer Rombly, que tem escola de beisebol também, tem Santo Domingo, que sai tem escola de beisebol. E meneer que está assistindo o Humber. Logo para a seleção de Holanda, ele dirigiu a seleção de U23, foi campeão europeu com o seu time HCUI, campeão de Holanda. Pois, de korte tempo, hij schreef een nummer increíble naar Holanda. Danny, gefeliciteerd met alles wat je hebt gedaan, jongen. Je kan met grote eer afscheid nemen van honkballen, want je hebt een zeer goede naam achtergelaten. Gefeliciteerd en bedankt voor alles, joh. We genieten ervan.